Archimang, Lukumang, Anyunsu Fusarana Seip Sadeni, Foroisi Gadri I acteur Tuinwins, Pede Fabrom Chijariwe, Barrio di we, Karifko Arti de Pres Partoru, Baro di Noordgomit Zuid-Oost, Wegomit West, Wins Poude, we Barrio di. En Miss Donja, Angami one time brother. Brarot? Ja, maar er gaan we voor zo'n begin. Ja, bar ala de sanamang odi na tracé. Unetak diaspora, maar we tak sanamang. Ala de man we barrio odi. En unu van programma die zie we accident. We hadden sturu, de banyi, voor arke de prespar nyusu. En dat de. Ja, prespar Junsu de, want in verstaan wansan brada rot na sa ba yokoromo. Ja, maar basar gambo, minokoti mo, fos ungop chimoro fara. Mooi zo. Wacht. Versteer sernang, nacho, voetbal, la voetbal toriara. Oh, dat maar win toefuang. Ja toch, de maar win en unu van programma die ook de Luca Play, uwe Luku. Ja. En usi daki, asana ploeg, ego vooruit. En dat ulobi. Sernang, de wereldwijd, man, de man sabi dat in Sernang, we play bal tuara. Ja, bal, en usabasani. Usabasani. Dus, Ja. nogmaals, Senang, unu van programma, we versteer, nacho, alla Senang we versteer. Ja. Zo, we dat we verstaan dat lek van een kabinet Santoki Brunswijk bij de wajari no we na tweede jaar. Ja. En zij kan verwachten op sa, isabi toch, want dat pesi me esafu toch. Ja. De maar esafa pesi. Maar ik kan, want de moet evalueren de raden. Ja. Je Nou, verstaan. aan de raden want de man evalueer air totaal sani op basis van een jaar is de man de. Ja. Lukupe fout, voor corrigeer. Ja. En dat na evaluatie. Want sana sani, isabi de politiek partij die deed na combinatie. Ja. So, dus een regeerteam, dat de Mongo luku suma shuachi. Ja. Alekte, lek van nacho e play. Juist, zo sani. Dan je bedoelt dat kan skagri dis be shuachi. Ja. Dan mim versterken skagri. Dat sani ook. Of kan de mim ja rechtsback. Chinsomoro sani, Ja. van am ondersteunatori. Is horing. Ja, dus dat als je contact de mij kan worken op one lijn aan de serifi. Ja. Dan wordt het een compact ding. Ja. Als je de los zand. Nee, want in Sheng leki dat mathematisan ne seti want if gambo no boom Dat kan. tapa a post dati. Ja. Dan moest hij gambo yere no. If doe no so Ja. en if yere no. If je man doe wan kan de wopoto man ook toe voor jepje voor sturen sani. Je bent chara sani. Sani En zo leer je hoor. Sani euroko. Dus inaf ab no een minderwaardigheidscomplex. Nee, dat nee, niet. nee. De man sani waman eko jepi. Nee. Niet na fasant kan go boom. Ten Natuurlijk. algemeen belang. Natuurlijk, dus de mode naar de commissarissen. Ja, de raad van, want ik begreep Ja, dat de parastatale instellingen, maar hollen uit. Ja, ja. Dus ja, bifko zet, sani. Maar ook toe, president, leg uit toe, Mr. Gambo. Dat hier no. If you look at san, if kotak, wat, zo werd dat in Serna. Wat dat er een ministerie dat die, Ja. na NPS. Ja, Het er een ministerie dat die, na ABOP. Ja. En zo kan ik morgen varen. ja, PAP. ja. Minister, maar leg uit toe, president, leg uit toe, hier no. If, at deze dat je, moest vervangen manati. Ja. Want dat zwak. Ja. En jullie partij, in een kader dat die, een deskundige, Ja. dat we teken voor wat er maar wat samenwerken toch. En boy dati. En buiten op de combinatie, de regeer. Ja. If man dat dorose, Ja. die sap doa woroko, dat we haraman kong. Abana senama. Dat natori. Senama. Dat men kon doa woroko. Dat trobi nom de. Nee, Mandi nom de. Nee, Want na helemaal ego om een nationaal belang. En nou een nationaal beleid. En beleid met ideeën. Ja, senator. Is geen beleid met lange Nee, E. dat ben je toen. Oké. Dat ben je toen, nu niet meer. Now you're talking. Ja, nu niet meer. Je verstaan. Want samen begrijp rekenkamer, de mogelijk was aan dat toen. Ja, alla de santa de mij go zitten, want heel wat instituten en dan moro belangrijk presparsan sa de mau doen. Ja. Is afrekenen na Abdullah misikaba economie. De rekenkamer moest strang. Ja toch. En dan isabi toch de fractie in het parlement de mau go do de work om moro taranga. Want ook toe dat de mau luku tagi je moet je best nu gaan doen. Ja.
In Okangos don fu gewoon dat hè. No. No ano popje score ide. Belasting is paito. Iya ano popje score ide. Im broko, im duisani. Asanda dat tendi anatef popje jari. De kas da popje score. Dus dat hij toch? Je verstaan. En de zijn dat belangrijk. Ja. Maar ko archi van een president tak a tweede jaar ook in. Dat is. En zo kan verwachten ook gebeuren. Ja. We hebben ook gezegd, we gaan alle raden van commissarissen evalueren. Allemaal. Dat staat nu ook op agenda. En dan zullen we kijken namelijk of de personen gefunctioneerd hebben, niet gefunctioneerd hebben. En ook daar een besluit nemen. Voor wat betreft de kwestie van Leo Brunswijk, daar heb ik met de vicepresident een goede gesprekken gehad. Dat die zaken ook teruggedraaid moeten worden. Ik heb afgelopen maandag weer met hem gesproken. Meneer Kairi, moet de evaluatie zo zien. We willen geen evaluatie op basis van incidenten. Die incidenten zijn in ieder geval symptomen dat er dingen niet geaccepteerd worden en die onderhevig zijn aan kritiek. Maar tegelijkertijd willen we een structurele evaluatie hebben. Ook naar zaken die niet zichtbaar zijn naar de samenleving, waardoor de samenleving geen kritiek of opmerking kan maken. En dat doe je met een evaluatie. We hebben de diepte en de breedte evaluatie gehad als regering. Afgelopen weekend hebben we ons teruggetrokken. Er is een heel kritische evaluatie geweest. Er is ook een zelfevaluatie geweest. De zwakke punten, sterke punten, verbeterpunten zijn allemaal zichtbaar geworden. De evaluatie wordt gecontinueerd op de ministerie. Op de ministeries moet je kijken waarom beleid daar niet goed gaat of waarom beleid stagneert. Ik ben ook daarin geïnteresseerd. Tegelijkertijd wordt de coalitiefractie geëvalueerd, de staatsraadfractie wordt geëvalueerd, parastatale besturen worden geëvalueerd, de districtscommissarissen en komende dagen zijn ze allemaal op agenda tot en met 31 juli. Alleen maar evaluatie van al deze zaken, zodat we uiteindelijk hier een plan van aanpak gaan krijgen. Dit is geconstateerd aan zwakte, dit is geconstateerd aan sterkte, dit is geconstateerd aan verbeterpunten. En dan zie je dat bepaalde verbeterpunten gaan naar de regering. Bepaalde verbeterpunten moeten naar die coalitietop. Omdat het politieke issues zijn die besproken moeten worden. En bepaalde van de issues gaan naar de regeringstop. En zo hebben we afgesproken dat de issues van die benoemingen, die kritiek komen in de coalitietop en in de regeringstop. Omdat er soms issues zijn die te maken hadden met ook de onderhandelingen. De onderhandelingen waarbij afgesproken waren de verschillende posities op alle niveaus en alle organen voor wat betreft de positionering van die politieke partijen. Wat je krijgt is namelijk dat sommige politieke partijen veel kader hebben, die kunnen ze aanleveren. Sommige politieke partijen hebben niet zoveel kader, met als gevolg dat je vaker bepaalde personen terugziet in bepaalde posities. Nou, hier moet dan een duidelijk beleid komen op basis van wat wij afgesproken hadden van eenheid van beleid en eenheid van bestuur. En ik heb hier afgelopen maandag weer met de VP gezeten en heeft gebeld naar zijn structuren. Luister, de president vraagt hoe het staat met die bemensing van die organen. En ik hoor hem nog zeggen, jere, telexonde megi unuting. Als jullie het niet kunnen invullen, dan ga ik de president vragen dat hij het mag invullen. Nou, kijk, daar is een voorbeeld van dat er afspraken gemaakt zijn. En ik denk dat dat die kracht moet zijn in het tweede jaar. Laten we datgene wat we met elkaar hebben afgesproken van eenheid van beleid en eenheid van bestuur gaan uitvoeren. If Juno Abakader en die andere partij heeft betere, zet die andere. Een ander ding is, als wij als coalitie dat niet hebben, en de Surinaamse samenleving heeft dat, zoek daar. En ik kan je zeggen, dit speelt nu met betrekking tot rekenkamer. En ik wil zoeken overal in de samenleving wie wil als voorzitter rekenkamer. Hier is profiel. En ik kan je zeggen, we vinden goede kandidaten. Maar op het moment dat men zegt, je benoemt is voor 5 jaar. Goede mensen die beginnen te twijfelen. Ja, maar wat gebeurt met mij na 5 jaar? De huidige leden van de rekenkamer, die ja, wil de niet politiek meer heeft dat beslist. Namelijk dat er een nieuwe rekenkamer komt. En de discussies zijn al aangevangen in het parlement. Het wordt gevoerd ook met de regering. De procedure is dat het parlement moet goedkeuren. En dat de president een besluit moet nemen. Nou, ik heb voorstellen al gehad. Mijn taak is om te toetsen aan de hand van profiel of die personen voldoen. En binnenkort krijgt de voorzitter van het parlement een brief van mij. Wie wel voldoet, wie niet voldoet. Maar omdat ik vind dat de kandidaat die voorgedragen is niet voldoet,
hebben we breed in de samenleving gekeken. En je vindt hele goede kandidaten. Maar of Nederlandse nationaliteit, of je moet die mensen weghalen van het bedrijf en voor 5 jaar daar plaatsen. En de wet zegt voor 5 jaar wordt je bedrijf. Wat daarna? Maar op grond waarvan is eigenlijk besloten om met een nieuwe Kamer te komen? Voldoet de huidige niet aan de verwachtingen? Er zijn rapporten naar ons gekomen waarbij wij op basis van die rapporten beslist hebben dat het beter is dat we met een nieuw team komen. Als je in staat bent met een grote maatschappij, en daarmee zijn we bezig. Er zijn meerdere bedrijven, maar eerst onderhandelen willen we met KLM eerst afronden. Het is al besproken, de ministers zijn al geweest. Het komt op mijn agenda als ik daar ben in september, dat ik met de leiding van KLM ook ga praten en ook met de leiding van de Nederlandse regering. Als we in staat zijn met een grote maatschappij samenwerking aan te gaan, dan is SLM direct opgenomen in een internationaal netwerk van vliegmaatschappijen. En die zijn er. Met als gevolg, als je ergens landt, zijn er direct verbindingsmogelijkheden. Tegelijkertijd maken die andere landen en die maatschappijen ook gebruik van SLM om hier naartoe te komen. Nou, hoe krijg je ze hier? Los van toerisme, ecotourisme en andere dingen die zo geweldig zijn in Suriname, wat zo aantrekkelijk is in de wereld. Maak een hub voor al die personen die naar Zuid-Amerika willen gaan. Maak een hub van al die personen die naar de Caribische regio willen gaan. Want er is geen enkel Caribisch land in de regio, hier, die rechtstreeks vliegt naar Europa. Suriname is het enige land die dat doet. Nou, breng die mensen die naar Europa rechtstreeks willen vliegen. Want al die Engelse landen die vliegen eerst naar Engeland. En van Engeland vliegen ze verder. Nou, hier is die kans om de hub te maken. Met eerst SLM in een breed netwerk van vliegmaatschappijen. Maar tegelijkertijd koppel die airport. Als ze zijn een airport bestemd voor hub. Nou, laten we kijken welke maatschappijen bereid zijn om dit als hub met een deal, een goede deal met ons te accepteren. Zodat je hier dagelijks tientallen vliegtuigen kan landen. Niet zozeer met bestemming, eindbestemming Suriname, maar transit. En Suriname, wat internationale deskundigen zeggen, is geografisch, ook ten opzichte van luchtvaart, ten opzichte van scheepvaart, heel gunstig gelegen hier zo. En dat moeten we gebruiken. Dus dat is dat verhaal van die strategische ontwikkeling. En die studygroep moeten deze zaken heel goed worden uitgewerkt, waarbij wij het komend jaar de eerste aanzetten willen geven met die summit. En tegelijkertijd moet je gaan werken in die Vision 2060. Welk bestuur wil je hebben? Nou, daar hebben deskundigen de grondwetwijziging al aangegeven. Het zal een multi-jaar en meer regeringsjaren, meer regeringstermijn overschrijdend strategie zijn. Wat we willen met ons bestuur. Willen we een sterke president hebben? Willen we een ceremoniële president hebben? Willen we gekozen districtscommissarissen hebben? Hoe gaat de inrichting van Suriname eruit moeten zien? Als we weten, meneer Cairo, dat het maritiem gedeelte van ons tot 400 kilometer daar, die extended territory van ons, groter is dan Suriname. Is groter dan vasteland Suriname. Met zoveel rijkdommen, die blue economy wat men noemt, daaronder. En welk bestuur hebben we daarover? Maar alle andere delen hebben een districtscommissaris. Waarom maken we niet die authority voor dat gedeelte? Of het nou een districtscommissaris zal zijn of een andere benaming. Zodat alle besluiten daar genomen kunnen worden in die authority als het gaat om scheepvaart, als het gaat om visserij, als het gaat om oil and gas, als het gaat om veiligheid, als het gaat om zoveel andere dingen die die blue economy in feite tegenwoordig eist om goed gecoördineerd op te treden. Nu is het nobody's land. Die mensen komen en roven ons vis en gaan weg. Dus nogmaals, dat is die grote uitdaging, dat we dat ook als een soort 11e district moeten gaan plaatsen met een authority, met sterke mandaat. Maar ook voor wat betreft ons onderwijs. Ons onderwijs is nog steeds dat klassieke wat juristen afleveren, wat economen afleveren, wat public administration. Nee, het onderwijs moet een instrument zijn voor deze strategische ontwikkeling. In die oil and gas, in die agro-industrie, in het ontwikkelen van die geostrategische projecten die je hebt aangegeven, waardoor je eigen kader klaar stond om direct ingezet te worden.
Want we leveren zoveel mensen af als universiteit. Maar specifieke deskundigheid nodig is, halen we toch van buiten. Omdat ons onderwijssysteem niet afgestemd is op die doelstellingen van ons land. Dat is die uitdaging, dat is die Vision 2060 en dat moet, want de presentaties die je gezien hebt van Staatsolie, meneer Cairo, dat hebben we binnen no time, in een tijd van 10 tot 15 jaar, 20 miljard US-dollars aan inkomsten. Cash. Wat doe je met geld? Als die plannen er niet zijn. Maar tegelijkertijd, spaar- en stabilisatiefonds moet operationeel zijn. Want laten we sparen voor die volgende generatie. Laten we niet alles opmaken nu. En er zijn genoeg landen die het verkeerd gedaan hebben. Maar er zijn landen, zoals Noorwegen, die het prachtig doet. Ik heb al Zoom-meeting gehad met Noorwegen. We hebben ook bijstand gevraagd van Noorwegen. Kom ons helpen met die duurzame ontwikkeling van oil en gas. Met die stabilisatiefonds. Dus deze zaken worden opgepakt door de minister van Buitenlandse Zaken. Dus nogmaals, we moeten gebruik maken van één, de territoriale positionering. We moeten gebruik maken van de rijkdommen die we hebben als land. We moeten gebruik maken van de human capital wat we hebben, niet veel. 550.000 mensen. Dus je moet een beleid ontwikkelen dat je ook dit kader goed ontwikkelt, op alle niveaus, maar tegelijkertijd een beleid ontwikkelt om kader aan te trekken om die duurzame ontwikkeling te brengen. Oil en gas, goud door, maar tegelijkertijd agro-industrie, toerisme, ontwikkelen binnenland. Zorgen dat we een hub worden. Dan zijn we inderdaad een land waar alle Surinamers gebruik maken van de rijkdommen die we hebben. En dat is mijn droom. Dat doe je als president, als eerste burger van Kondere. Ja. Dat je begrijpbaar Rut, Archie Maluku Manana Sasa Bayokoromo. Taki aan ons potsano gebeuren. Ja, man. De Maudusani. Ja. Dat want taki uno aptorobi shumana you of sana you. Dus in feite, dan lijkt het met een machine toch? Ja. Dan ino kan go teka kam go pot pe a handvat de. No, toch. A kam moest de na machine. Dat kwam de. Ja. Dat natori. Isabi, de juiste juiste man. persoon, ja. Juist. Ja. Je verstand. Ja. Isabi. Dat natori. Maar jullie borgo serefi. Dem op een bepaalde opstelling toe. Isabi toch? Dan lek libis maar lek sma. Isabi dan go do je best. Voor je pa kondere. Ja. Voor je redden a kondere. Want dat doe a eerste deel doe ik wat op. Ja, ja, ja. U zorgt dat de regering die scondes u redden a Ja. kondere ba. En nu voor redden go moro fara want die pour wan drenkeling na watera. De potama ka shoro. Amanda libi mama no de deto. No. Dem go pompa man. Ja. Pura watera. Sasa in Europa. Van ka ademvrij. Ja. Juist. Sasa in Dus dat je begrijpt dat je archi maluku manana sasa ba yokromo wala mala we wato tu. Dat je verstaat dat je moet go jepi voor redden a kondere. Lek serana man. Want if de mij tek dorosi man ko jep den dat je lek serana man ook nap na kant lijn. Nee. Tak ine bemoei. Dan want terwijl tak ja ik heb niet gestemd of ino de dati. You na serana man. Dat die mooi niet ede. Ja, tego bunyo nyang. If anego bunyo nyang. Sasa in Europa. If one zondvloed komt. Ayer kondere overspoeling aan water. You serve voor sungu kwetu. Dat zei denk ik. Dus je moet go do your best. En je moet go de lek een man die taki God zal zorgen. Je sabi toch? Dus je berekent taki wis mi no do noti. Gado osif me. Ik denk gado e potisma lerisma of mati of disi voor doen een bepaalde werk dat je kan overleven. Ja. Na gade je de ma kennis. Na gade nak de ma actief de ma doasan. Dus no go berekent taki ino disi ino dati. Je bent er na man im go do je best. Ja. Isabi toch. Im go stel you serefi. De ko wetens vragen. Isabi toch je gwe na doen kamera de actie seref tak ma. Soort bijdrage mi e liever of soort bijdrage mi kan liever voor zorgen dat mi kan nakatap mi borsu. Te mis donanga den grand chief mi te me takanga den. Dan kan tak ai opa of oma. Ben liever zo'n bijdrage. Wie is nou op die money vereniging in city? Wie is nou op die sani op die vereniging in city? Pewe doe liefde werk. We zijn convertorie wat kan je buurman schrijven. Ano absorbi nou een bijdrage in liever. Ja.
tuurlijk. Dat natori. Ja. Je verstand. En no actie zelfs no mo, esta no mo, sa kondre du jimi, wan mi anuna notif jaga mofo. No kweti, no wan jura dan do loisi. Jum actie zelfs tak sam kan du je pa kondre. Want te mi je pa kondre, mi je mi garam ching. Mi je mi afop ching. Ja. Je verstand. Ja, No kan denk er ook if you wang, je Ja. bent geen egoïst. Helemaal niet. Dus sayum do, na sorgu taki, je sani, sorgu fu puri zelf uit a petit poude. Want wala mala fadonga ini, Ja. da so wala mala. Mota. Ala man tape eji fasi fuk mota ini. Manotang e klagen nomo, je kosi, je krutu te dei op. Na lasje lasteng. Ah, bro, takangami. Zeker je lasting. Je lasting, omdat je halwa sa antak allemaal moest jepi voor motor uit de crisis. Ja. En zo je ab ook toe man, die me begin met dat ook toe, alle sernama zei tan trasi, Ja. toch, trakondre, Ja. en je hebt toe. Ja. En dan je ziet dat je wamang sang lop sernang, ja, moromande natuurlijk, maar kona sernang, is ab maka. A Isabe. econom. Ah, isabe. Masaramaka. Ai. Sumano saben. Juist. Amanati, nou sernama toe toch. Ja. Nou, maar tak hier, no, mi ook toe aan liever mi bijdragen. Mooi zo. Ik raad toch? Maar dat fout doen. Amo doe je aan diaspora toch? Diaspora na de sernama die dape. Maar me jere soms mij dat over diaspora kapitaal. Nou, maar kon aan money ja gewoon. No, Neem no, lijkt me uit toch Jere, wat no. na nou wasabi. No, jere no, a president installeer toch? Een interim bestuur voor diaspora fonds de mijn karasana. Mooi zo. Isabi toch? En de man tak jere no, wie denk 17 juli de man installeren torati. Maar als het goed is, dan november ting dat ze moest werken. Maar sa na te doen, toch? Ano tak de mocha sensi ko podja. Waktu want dat kan de want soms mij met masterati masargambo ota diaspora money kong. No. Takanga mi. Nee, de man jere no. Ino take you jere if you srefi masragambo. You take since dai podja tak ikateking. Dus je gaat naar Batapuku. Ai. Dat je tak sumana bi koma les hier. No. Ano dati? No, sa euro ko so. €5. Dus de man sa din tata of akan de tata, akan de België, akan de Amerika, Amerikaan, senamang. ja. Maar asan de ook tusok akere no kan de wan witman. Ja. Wan bagra. Ja. Sa abi familie in Sernang. Ja. Wan doe me ook toe. Je levert een bijdrage. En liever bijdrage, dat kan ook toe. Dus Ja. je ziet na Sernamang wang. Kan ama familie ja, ama troonang was een vrouw. Ja. Of was een vrouw troonang Wacht, bagra. Is dat wacht. niet? Mijn broken kom maar op. Dus in Chassan zo'n lectigo tek vrouw toch? Ja. De go in een tra familie toch? Ja. En dat dat je liever die bijdrage. 6 euro. Mooi zo dat je Dus maakt, hoor. je begrijpt dat de manati, ook kon ja, dat de man kon een missie door een groep. Ja. Ook een luku, kan je een bedrijf ja, met een bedrijf A, de ja. Ja. Die doet tori, dat de man dat hier nou, hoe potentie ook in een bedrijf, met een man big up. Ja. Snap je toch? Dus we Bijdragen. gaan boosteren. Juist. Dus zo is het tori. En dan morgen worden op. Natuurlijk. En dat uiteraard dat export go. Juist. Dus dat de dalai kong. Juist, dus Mooi ala de zo. tor dat hij, ano tak de mo chara ses podjat op doministra da ikan go teki. Nee, as een euro ko so. De mo kan samen ng aser namang bedrijven ook toe. Ja. Toch? Tak wang samenwerking. Dat natuurlijk export dat men zit naar tracé. Ja. Bedrijven dat tracé, die Ja. take de san view. Ja. En kan je maar dat die deskundige, Ja. ik kon je ook toe, kon leg de maar uit. Fa you kan tja je bedrijf kom maar op biji. Ook toe datra. Ja. Datra. Kan gewoon ja zo kon je pita keren no. Zo ondoatori. Na diaspora, na hulp, dat weet ook. Na je pito. Dat is een euro ko. Want in een crisis, Sarah, we Juist. zijn bezig eruit te klauteren. Ja, dus ala de to dat die de ma is het no. Ja. En masra makata keren no. Mi e go fato dat die en me de zeker asan onluk, want de magot akanga de sana madape. Karde man kon taki fa wordt setatori. Ja. En uiteindelijk kan je wang diaspora bangi ook kom. Kan uiteindelijk. No me grap, dus als aan noda, amoni saka na magda stara. No. Nee, na een banyi eko. Ja, yes. Na een regelgeving, na een wet. Ja, want de moro sama nga de bangi ja tutok. Mooi zo. Is dat toch? Dus, ala den toer dat de mo bekijk, maar het is niet zo dat na, ik zei dat je steeds op het mag de straat. Nee, hulp ik kom voor booster ala de san op. Dus in feite, in elkaar napa tapuan uku de bartak mino fenete. Im go do best. In die best toch? Zo, Je begrijpt. we dat zij leg me ja Ja. zo brada rut.
Dan me verstaan na sasa bayo kromo verstaan wansani, isabi toch? Dan blijf niet bij de pakken neerzetten. Nee. En in verbeter je status. Ja. Lek borgo va kondere toch? Dus dat is. Dus in feite, een minderwaardigheidscomplex in om abentak mino sab dati. Mino man do dati. Nee, im wani. Wani. Te wani. De man tak waarom wel eens is er weg. Ja. Dat if je wani dat je offend leri. Natuurlijk. Je offend jepi. Ja. Kijk, we zijn zo'n simpel zijn, maar zeg Gabo. De man die in Europa, Ja. toch? Ja. Dan is op vakantie gaan, dan mijn konja, zijn we kan gaan zien, toch? Ja. En als ze samen mij doen, om te spenden, ja toch? Ja toch? Na diaspora, ze konja, toch? Ja. Dus een groep dat mensen die naar Europa ook toe, op promoot. Ja. Sernata, hier en ik kan go daarbij, ik kan go naar binnenland toe opereren, yang. Toerisme. Juist, dan kan ik eens bij geweldige, van mij kan dat zijn, een hotel, maar in het binnenland. Ja, ik go tang. Ik go type boshuisje. Juist. En hij soort sani, ik camping. Ja. De soort tor dat je go chisi vreemde visie. En alla de soort san dat Ja. je go si vreemde bong, vreemde plant, Ja. foru. Ja, dan mij tja sensi, tere man kon ja, mij spend minimaal, tere mij spend, dus een euro. Ja toch? Waarom? Dus, Minimaal. bueno, dus in feite, je zegt dat je moet, je lek borgo van kondre, dat je moet lukken, waar pas ik, waar hoor ik thuis. Maar je een simpel voorbeeld. Die beetje workaland, die beetje lek half was monteur. Maar die me gwanga pension, me gwanga security supervisor. Juist. Dus, Die best ook. Ja, de man pour me dat de maximi, ino wan go studeer, go do disi. Mi taki yami wani. Dus het ligt aan jou als persoon, als individu, voor tak we jere no. Mi wani, voor sabuan sani. Ja. En if je wani je sabiara. Ja, tuurlijk wel. Bueno. Dus, im go liever je bijdragen. Voor tamara met take ete wan lezi, ik kan nakatapi borsu. En of te wan gram chico actie tak ma opa. Dan zij bedoel, wat heb je zoal gedaan? Dat je nou niks zegt aquí. Afis de zo denk man goro futo. Meisje ik moet hem tapu. Nee, to hem tak kost met me leggen uit. Zij doe. Sambe doe. Zijn de mekti dena de is don ja dat ik actie me dat. Je verstaat toch? Want dat chesile, agaram chesile een voorbeeldfiguur. Sa zijn er ook. Maar ja, maar Sergambo. Is dat BOG ook toe een probleem met dat, toch? Ja. De man, ja, bepaalde gebouw brong. Ja. Dat minister installeert een crisisteam. Ja. Is dat toch? En de man die zorgen voor een ruim op, de man ruim asan op. Ja. Check dit gebouw, heeft de man naar boom. Maar dat sabi mo go doen toch? Natuurlijk. Oh, natuurlijk. Dus, uno etak vanuit het programma die zie, ja, met de man doet een tori. Ik raad het ook, want BOG moest de. Vooral na een COVID-periode zouden dus dat je BOG van nodig moet daar toe. Dat is. Maar ja, maar er gaan we met champagne maar baka. Aan mij werken, baka joh. Maar ja, uno maar liep zonder terrein. Dat ding op a grond tapu. Dat is. Want hij cirkelt toch? Dat is. Je verstand. Zo, we arti maluku manana sasa bayo kromo kondorak bafa programma. We taki grantani. En den DDC, we tak nanga you. We power you. Fi kan opot napu. Meku yepi. Meku no luku na soort politieke kleur you abi. Meku no luku na soort status you abi. Inwa status na jum berentje na lekte yere jaso. If you na skoutu, de chiswa ster. Maar ne onderhouden polet. Da fisti doti. Da ster ne berentje toch. Dus dat je moet boosteri sheriffie. Seti sheriffie, je moet je zichtbaar maken. Ja? Tak iwan doen sani. Dan word je opgemerkt dat de mij teki mee de gwena terrein de worko. En fi sheriffie na oso een klein verband, de trusiani na grond. Je pranwansani, je maakt jezelf economisch weerbaar. Je benut alle vierkante meter tapi presi. Wie zou een breng ifeni. Wie zou een boterblek. Je zou fossi desma bij bord een boterblek. Tidena de ik heb pransupu weer in boterblek. Ja toch. De pranwansani mek moeite. De taki je nakatapi borsu tak. Mina wan jaja sarnama lek van mi etak ja mineng. Na masara dignity gambo. Ja, masara volgens mij tapu, maar takang de salamang. Dat moet doen alla lesi, fino trowe doti tap. You senang grong. Want you na senamang. En je tak ook toe, I love you, you loopt senang,
de musma sormi dat juno was nama fino trove doti tapsrati. Met aku grantangi te wantralis baka. Lek fout taki, te wantralis baka, da manga para darut, do deneng.